Het was staar gewoon lichter. Staar gewoon kwam die zinnen er dan toch eens even terug. Hier bij mij in Haas aan het begin van de middag. En verder zullen we de komende dagen meer en meer de zinnen zien. Het wordt maaitijd met temperaturen in de dubbele cijfers. Joen en vannacht. Ja, dan hebben we een protte bewolking. Kunnen er eens even wat lichter ruim op stoorruim vallen. Temperaturen tussen de 1 en de 3 graden in de plus. En de wind uit noordelijke richting. En die is zwak of matig. Dan morgen. We beginnen nog met bewolking, maar ik denk dat wij morgen vooral de zinnen zien zullen. En dat wij morgen de meeste zinnen van Nederland hebben. De temperaturen liggen morgen 21 om en bij de 6 graden heen. Dat kan natuurlijk beter, maar het noffelijke waar is er, want er stiert net volle wind. De wind die er stiert komt uit noordelijke richting bij en die is zwak of matig. In de jontijd in de nacht naar Manjeta kleurt het aardig op en hebben min 1 of min 2 graden nog altijd een lichte frost. En dan sjuggen we fruit. Naar Manje, met een temperatuur zouden we bij de 8 graden in. En op Manje droeg waar en flink wat zinnen, een protte zinnen. Flink wat zinnen ik op Tizi, met een hegere temperatuur, 10 of 11 graden. En op Azië is het ik aan 10 of 11 graden. En dan is de zinnen erbij, maar komt er staan gewoon al meer bewolking. Ik denk dat ik mijn nog die hege temperatuur jou van 10 11 graden. En dan is het gewoon maaitijd. En we maken Manje, maar weer even in het maaitijd zien.